Goeiedag, ik ben Norine Temert, gehuwd. En ik ga met u behandelen de antidemonologie leer. Dat is antidemonleer. De leer tegen de vijand van God en de leer dus tegen onze vijand. Hij is ook onze vijand. Hoe kom ik aan deze leer? Deze leer heeft de Heilige Geest mij zelf gegeven. Ik heb het niet gekregen uit studies of leringen van anderen, maar door openbaringen, door inzichten, door dromen, door me te leren uit de Bijbel, heeft hij mij zelf geleerd over wat de vijand doet, wat zijn strategieën zijn, wat zijn structuur is en hoe wij moeten overwinnen, hoe wij overwinnaar moeten zijn en hoe wij moeten leven als overwinnaars, als heersers over de vijand. Welkom tot antidemonologie.